Roodkapje, die plukte en plukte maar bloemen. Ze was helemaal de tijd uit het oog verloren. En het pad ook al. Intussen was de wolf al heel vlug het pad gevolgd en was hij aan het huis van grootmoeder aangekomen. Hij gooide de deur open, ging meteen naar het bed van oma en hapte die in één slok op. Ham! Oma wist helemaal niet wat daarover kwam en verdween als één slok in de buik van de wolf. Of was het nu een konijn? Nee, de wolf. Ham. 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 Lekker zeg. Zo'n oudbakken broodje. Vluchtige muts. En bril opzetten. De boze wolf wist natuurlijk dat de Roodkapje ook op komst was. Hij nam een kleed van grootmoeder uit de kast en verkleedde zich. Samen met de muts en de bril als grootmoeder. En kroop in het bed. En wachtte rustig het moment af dat de Roodkapje zou komen. En lang duurde het niet, want daar was ze al. Ze vond het heel vreemd dat de deur eigenlijk al op een kiertje stond. Oma, grootmoeder, ben je daar? Mag ik binnenkomen? Roodkapje vond het vreemd, want het huis was stiller dan anders. Maar toch ging ze binnen en ging ze meteen naar het bed van oma. De wolf lag onder de lakens. Zijn gezicht zat verborgen onder oma's slaapmuts. Roodkapje vond dat oma er raar uitzag en ze vroeg. Oma, waarom heb jij zulke grote oren? Dat is om je beter te kunnen horen. Ah, en oma, waarom heb jij zulke grote ogen? Dat is om je beter te kunnen zien. En oma, waarom heb jij zulke grote handen? Dat is om je beter te kunnen pakken. Maar oma, waarom heb jij zo'n verschrikkelijke grote mond? Dat is om je beter te kunnen opeten. Oh, ook Roodkapje verdween in één slok in de wolf zijn buik. Moe, maar verbaan, stapte de wolf naar de waterput, waar hij in slaap viel. Het gesnurk van de wolf was zo gevig, dat de jager erop afkwam. De jager had meteen door dat er iets niet pluis was. De buik van de wolf vond hij veel te dik. En met zijn mes sneed hij meteen de grote buik open. De wolf had helemaal niets door, want hij was zo in zo'n diepe slaap. Oh, maar wie zit hier verstopt, zeg? Oh, een oud vrouwtje en een kindje met een rood kapje aan. Ja. Maar dat is geen groot konijn, mijn lieve schat. Dit is de grote boze wolf. Oh, en nogthans had hij gezegd dat hij een konijn was. Ja, dan heeft hij jou flink bij de mes genomen. Kom, we hebben geen tijd te verliezen. Laten we stenen en keien in zijn buik stoppen. Grootmoeder, de jager en Roodkapje raapten stenen en keien en stopten de buik van de wolf helemaal vol. Oma naaide met naald en draad
de buik van de wolf weer helemaal dicht. Ze was net klaar toen de wolf wakker werd. De wolf stapte meteen naar de waterput, want hij had zo'n grote dorst gekregen. Maar, oh wee, wat gebeurde daar? De buik van de wolf was zo zwaar gaan wegen door al die stenen en keien, dat de wolf in één slier naar beneden viel naar de bodem van de put. De wolf beloofde plechtig dat hij nooit nog een mens zou opeten. Vanaf dan werd de wolf eigenlijk een keilieve wolf. Ja, hoe kon het ook anders, met al die stenen en keien in zijn buik? Roodkapje gaf de wolf een dikke knuffel en zei...